Hallo allemaal, ik ben bijna jarig en dat vier ik met mijn allereerste bioscoopfilm. Er is er een jarig, hoera, hoera. Gijs en ik gaan een mooie reis maken. Wat kijk jij ontzettend blij. En we zingen natuurlijk de leukste liedjes. De molen. Onze oude bekende en spiksplinternieuwe liedjes. Van voor naar achter. Wacht. En bij een echte verjaardag hoort natuurlijk een heerlijke tractatie. Mijn buik is helemaal leeg. Er zit niks meer in. Maar komt die wel op tijd af? En voilà, de allerlekkerste poffertjes. En we gaan ballonnen ophangen. Heel veel ballonnen. Komen jullie ook? De film is vanaf juli in de bioscoop. Dag allemaal, tot snel. Dag!